Welkom. Welkom bij deze meditatie. Wat fijn dat je erbij bent en dat je even de tijd neemt voor jezelf. We gaan in deze meditatie waarom zien op 2021. We gaan waarom zien naar de mooie momenten die er waren. We gaan je helpen om even waarom te blikken op de momenten waar je dankbaar voor bent. De momenten waar we misschien net tot iets bij stilstaan. Door hierbij stil te staan en de goede dingen weer op te helpen, zal dit zorgen voor een blij gevoel en een dankbaar gevoel. Ga eerst maar even lekker zitten of lezen. Zorg je ervoor dat je comfortabel zit of luist en zodat je lekker ontspannen kunt. Als je lekker zit of luist, ga dan maar in aandacht naar het in- en uitademen. Maar in aandacht naar de beweging die het maakt in je leven. Hoogst het net te verhoren, alleen nog die aandacht ernaartoe brengen. Ik ga een paar keer maar die wat dieper ademen. Dus adem je in. Hou een paar tellen vast. En adem je weer uit. Adem je weer in. Vasthouden een paar seconden. En adem je weer uit. Laatste keer adem je in. Vasthouden. En adem je langzaam weer uit. Probeer je die adem net te forceren, maar gewoon zijn gang gaan te laten. Veel dat je onwijzig bent in je lichaam. Dit kent van door bijvoorbeeld in aandacht te sturen naar waar als de stoel rekkest, of waar als het bed of de bank rekkest. Zonder te bewegen, maar gewoon in aandacht er naartoe te gaan. Feel die hand, die rug, je voeten. Hoogst niks te verhoren, maar alleen nog even je aandacht op die lijf. Als er nog iets is wat die aandacht vraagt, dus misschien net lekker luist of net lekker zist, jou het even de aandacht en laat het dan weer los. Als we samen in je sjuggen naar de dankbare dingen, kan het van alles wezen. Niks is verkeerd. Zelfs als zou er helemaal niks komen, dan is het net fout. Het kunnen grote momenten wezen, maar ik een reactie van iemand of van jezelf, als dacht, hé, hier reageer ik toch wel heel goed op. Het kan een kroepje wezen, of iets wat mooi vond om nooit te zien. Kist ik dankbaar wezen voor andere dingen, zoals die huis, de mensen om die heen,
Of alleen nog al het feit dat zoen bist. Dus eten haast, kleren, warmte. En soms is het ook nog om stil te staan en dankbaar te wezen voor het feit dat alles in ons lichaam werkt. Dat we ademen kennen, dat we praten kennen, dat we vielen kennen, dat we leefden vielen kennen. Dus alle dingen die in je opkomen, waar je dankbaar voor binnen goed. Verwacht net van jezelf dat je de beste dingen herinneren je mast. Of dat de dingen misschien minder grut binnen die opkomen. We gaan overom naar een ierling. We gaan weerom naar het begin van januari. Kerst je nog herinneren waar het oud en nieuw viert hebt? Hoe vier dit? Mooi waar wierst? En kerst je nog herinneren hoe die vielst? Wie is blied? Wurg? Of misschien verdrietig? Probeer je één dingetje te vinden, die is nog herinneren je kerst, waar je dankbaar voor bist. Ondanks dat we zoveel missen moesten vorig jaar. En dan is mooi die aandacht en waarom naar de herinneringen in de rest van januari. Kerst je daar nog dingen van herinneren? Rond werk, misschien goede voornemens. En dan verder naar de maanden nooi. De ene maanden gebeurt er vanzelfs meer dan de oren. Februari, maart en april. Wat die is het alweer vorig jaar op die momenten? Pierre je die aandacht terjochtje op alle dingen waar je dankbaar voor bist. De positieve dingen. De winter is voorbij, de maaitijd komt. Kerst je nog mooie dingen herinneren van de maaitijd? Vast wel. En het mooie gerust dat als er rondom denkt, dat er een big smile op die moeder komt. Misschien voelst het wel weer, die momenten dat ze blij is. Misschien kerst het gelukkige gevoel overom krijgen voor even. Het kan vanzelf wezen dat er in die aanroene hier een heel soort negativiteit weer. Of misschien een heel groot ding. Het kan er soms wezen dat dit negatieve ding heel tijd waarom komt in je gedachten. Wil je in best doest om dan op de positieve dingen te richten. Wat het zo gaat en het komt heel tijd waarom. Probeer je dat negatieve dan net voor te schouwen. Maar laat het er maar even wezen. Jou het even de aandacht die het wil en laat het er nooit weer bewust los.
de maaitijd en daarna de zomer, juni, juli en augustus. Wat haast al je dingen? Wat is er gebeurd? Probeer je die zo vol mogelijk mooie dingen te herinneren. Misschien dingen waar je trots op bent, of west om een laken hebt, of gewoon stil genoten. Na de simmer waard het weer jest. Misschien wist hij nog wat mooie dingen te herinneren van een nooitsimmer. En het begin van de jest. Er is een soort gebeurd al om de eer. Probeer je de goede dingen eruit te pikken, de mooie dingen. Want op die manier leest ik vielen. Dus die net onderuit helle list door de negatieve dingen. Maar als geniest van de positieve dingen, dan sterker nog best om die eruit te hellen. Al binnen het maar hele lietse dingetjes. Na de jest, het laatste stuk van dit jaar. Het laatste stuk van 2021. Het begin weer van de winter. De alroene weken, de alroene maanden. Er zijn vast nog een soort momenten die ze herinneren je kent. Probeer ik voor dit laatste stukje de mooie dingetjes eruit te pakken. En geniet en vier het weer even. Het is haast oud en nij. Een nij ier die dus te wachten. Maar vergeet net alle mooie momenten van dit jaar. Misschien helpt het om aasten de dingen op te schreeuwen. Zodat die zelf ze nou en dan even herinneren je kerst aan de mooie dingen. Om weer even te luisteren om die gekke dingen die gebeurd wienen. Om te genieten van de momenten dat je in het oude eer genieten hebt. Dankjewel dat je mij hebt om deze meditatie. Ik hoop dat je wat mooie momenten erop kennen hebt. Ik hoop dat je positief ik waarom zien kerst op 2021. En me vol goede moed, maar alles wat we leerd hebben hier, vol vertrouwen om 2022 aan beginnen zullen. Dankjewel.